Goedemorgen, bonusvlogje tussendoor terwijl we deze een beetje ervaren en testen en af en toe wat nuttig zeggen hierover. Ik heb meer dan een uur rondgelopen in Motorsport Barendrecht om te kijken wat ze hadden. Kijken of onderhoud op mijn XT mogelijk was, maar ze hebben het relatief druk. Kijk dan! Het is de afgelopen weken zo ontiegelijk druk. Er komt een video aan waarbij ik even in depth ga in wat speciale dingen. Dat zal een week of twee, drie duren dat ik die kan of wil opnemen. Maar zodra ik zo meteen thuis ben, dat zal om 3 uur zijn met dit tempo. Hoop ik. Alhoewel, nee, deze inlevering om 3 uur, dan ben ik om 3:30 thuis. Ik wil eigenlijk nog 1 uur tot 1.5 uur editen vandaag. Ik wil eigenlijk nog 1 uur aan mijn studie zitten. Ik wil eigenlijk nog 1 uur aan de website zitten. En dat is nog exclusief dat ik een nieuwe PC heb waar Baldur's Gate op zit en ik eigenlijk ook wel een beetje wil spelen. Ik heb amper uren in dat spel zitten. Zou deze rotonde recht over kunnen? Laten we dat maar niet doen. Het is geen XT. Het is niet mijn motor, laat ik het zo zeggen. Als het mijn motor was geweest, hadden we het geprobeerd, jongens. Maar goed, ik mag niet klagen. Kijk het weer. Kijk de motor. Zo even geleden ik een demo motor onder handen heb gehad. Echter, voor jullie. Als je de website spiekt, dan weet je dat er nog 1 demo motor aan zit te komen die geredd moet worden. Ten tijde van dit filmen, ten tijde van dat deze online komt, ben ik daarmee waarschijnlijk tegelijkertijd bezig. Ik weet ook niet zeker welke video ik wanneer ga doen. Ik heb absoluut niet geëdit wat ik wou editen de afgelopen weken, 2 weken vakantie zeg maar. Veel minder en andere filmpjes en andere volgordes en weet ik veel wat nog meer. Met een nieuwe PC alles overgezet, maar ik moest DaVinci opnieuw installeren. Die heeft dus niet onthouden welke projecten er waren. Ik kan de oude projecten niet vinden. Dus de vakantie in Duitsland moet ik opnieuw beginnen. Daar baal ik misschien nog wat het meeste van. En ik heb bijna het gevoel dat dit gewoon een teken is van, joh jongens, hey, als we voor de 3e keer opnieuw moeten beginnen en het lukt weer niet. Misschien is dat een teken van, het is de moeite niet waard, stoppen maar mee. Aan de andere kant wil ik het wel heel graag een keer delen met jullie. Dus, ik heb bijna getwijfeld om totaal onbewerkt gewoon alles aan elkaar te plakken en zo in 1 keer, poep, een video van 8 uur online te gooien. Maar ja, A, gaat niemand het kijken, verwacht ik. En B staan er ook wel dingen in die misschien niet helemaal geschikt zijn voor YouTube. Zeker op de eerste dag wanneer ik met andere mensen rij. Ik weet niet of zij alles online willen hebben qua gezicht, etc. Dus. Maar ja, hoe gaat het met jullie? Met mij in principe best oké. Buiten alle stress om, privé en werk. En de website, wat ook werk is. Dus dan is het privé, werk en werk. Maar buiten dat om gaat het in principe best oké. Als je een goede dag hebt, geniet er absoluut van, jongens. Een goede dag kan 3, 4, 5 slechte dagen doen vergeten. Ik heb alle intentie dat vandaag zo'n goede dag was. Gisteren was ook een relatief goede dag. En 's avonds zijn we vanwege mijn verjaardag uit eten geweest bij Oniku in Rotterdam. Voor de mensen die mijn Instagram of TikTok volgen, die weten gelijk wanneer dit gefilmd is. Japanse barbecue. Oh, wat heb ik genoten. Ja, het is duur. Iets duurder als Malacca, or you can eat Aziatisch. Hetzelfde prijs als shabu, Japanse sushi. All you can eat. Maar dit was Japanse barbecue, all you can eat. En dit was gewoon net iets fijner geregeld. We waren met z'n tweeën, wat een lekker privéhoekje. En service was goed. Dat was eigenlijk maar 1 gerecht wat ik niet lekker vond. Dat ligt dan aan mij. Dat was eigenlijk 1 of 2 gerechten die we iets minder geregeld vonden. Dat was vanwege de kip, maar dat waren gewoon grote stukken kip. Alles wat netjes klein gesneden behalve kip. Dat was wat jammer. Als de kip net iets kleiner was gesneden en dat net iets makkelijker te eten was daardoor. Want ja, hoe ga je dat doormidden snijden met stokjes? Voor de rest heb ik me echt zo goed vermaakt met de Japanse barbecue. De nieuwe helm, tot nu toe top. Nieuwe microfoonopzetting. Ik moet af en toe controleren. Maar tot nu toe top. Ik heb nog geen audioproblemen gehad. Afkloppen, afkloppen, afkloppen. Anders gaan we die vandaag krijgen. Dat is een elektrische chopper scooter. Gaaf ding. Iedereen is aardig vandaag, jongens. Ligt het aan het weer of ligt het aan de motor? Ik ben ook lichtjes uit mijn hoofd gewoon ergens heen aan het rijden. Eigenlijk moeten we ergens vandaag een stukje off-road proberen natuurlijk.
met z'n tweeën en een hond in een scootertje dat minder breed is dan mijn motor. En langzame toeren vind ik altijd toch koppeling fijner, want die heb je toch nodig. Oh, wat aardig mens, wat aardig. Wat is iedereen vandaag tolerant en aardig. Mocht Suzuki kijken, hè? Nou eens even deze motor voor mij 4 dagen, 5 dagen uit de schap toverd ergens. Dan wil ik hem wel meenemen naar Eifel of zo, voor eens echt even een diepe voel aan de tand, zeg maar. Wat doet die in de bergen, wat doet die echt off-road, wat doet die op de hairspins? Want een adventure bike moet je eigenlijk long distance proberen. Ah, eigenlijk wel, hè. Ik ben zo aan het genieten van de motor, maar ik ben misschien nog wel meer aan het genieten van mijn jas. Dat is jammer, want eigenlijk moet de helm eerst voor review. Wat ik niet zal zeggen in de review, maar wel even tegen jullie wil vertellen. Ik verbaas me een klein beetje over de hoeveelheid vibratie in de stuur. Dat is meer dan bij mijn XT. Of de CF Moto 800. Dat is toch wel jammer. Je hebt wel iets van stuurgewichtjes. Het is een 2-cilinder als het goed is, dus zo heel veel vibratie zou ik eigenlijk niet verwachten. Nog zo'n elektrische chopper. Heel dit eiland staat vol met elektrische choppers. En ik weet dat de 8S had ook wel vibratie, maar ik heb het idee dat het hier nog wat meer is dan bij de 8S. Nou kan het komen dat de voorpoten niet ingesteld staan naar mijn gewicht en mijn rijstijl. Ik weet niet eens of ze gelijk ingesteld zijn, dat lijkt me wel. Hij is stok, dus het lijkt me dat die wel correct synchroon staan, maar goed. Als ze niet correct synchroon staan, kan dat nog een probleemverklaring zijn. Ik ben helemaal anders geen ik wou rijden trouwens. Maar dat is even een puntje van verbazing. Geen kritiek, want het is op zich helemaal niet slecht, maar een puntje van verbazing. Oeh, wat een feest. Als je wel eens vraagt, hè, waarom investeer je zoveel in YouTube, terwijl het fuck al oplevert. Dit soort dagen is alles wat ik nodig heb. Maar zeg nou eerlijk, het is toch heerlijk dat je dit kan, dat je dit mag doen. Oh. Wat heb je gedaan vandaag, Marco? Nou, van de zon genoten. Weggebakken in een volledig motorpak. Geniet het van een vistrommetje. Het is net te warm om helemaal te gaan liggen. En te slapen. Oh, net te veel rotzooi in mijn tas. Ik ben in principe meestal meer aan rijden dan aan het praten. Dus als ik een ritje organiseer of meerij, dan wil ik ook rijden, zeg maar. Ik begin er wel steeds vaker van te genieten van een momentje rust tussendoor. Maar zeker als je dan alleen bent en je hebt goede muziek in je oren. Ik weet niet of jullie dat horen. Ik heb alleen geen zin om alles uit te doen en zo meteen weer alles aan te doen. Want dat kost reistijd. En ik wil natuurlijk zoveel mogelijk kilometers erop zetten om jullie de beste mening te geven. Speciaal voor de video. Met een zonnevideo hierover. Veel te snel dit. Audio technisch niet cool. Maar hij heeft dus ook nog een mini standje. Dat kan je op de Insta waarschijnlijk niet eens zien. Maar daar komt echt verse lucht binnen nou. De GoPro mount van GoMoto heeft dus voor en onder ruimte waar je naar binnen kan om het daarmee open en dicht te zetten, wat heel fijn is. Het is dan een beetje een soort van prototype, maar ik ben wel tevreden tot nu toe. Voodoo, who do you do, do what, mind me of the wave. Stiekem, ondanks dat ik al 2 weken vakantie heb opzitten bijna, had ik dit vandaag wel echt even nodig, jongens. So, dit is mijn mental positief dag. Het is heel absurd druk geweest in mijn vakantie met ook wel wat negatieve dingen. Dus vandaag is echt wel yes. Gisteravond was ook heel tof. Maar dit is ook wel echt even yes. Ondanks dat ik zo meteen thuis ben en aan het werk ga. Maar oh, wat heerlijk. Ik heb het gevoel dat er zo'n batterij weer bijgevuld is. Waarvan ik niet eens wist dat die leeg was. Tricky. Daar zag je de traction control die inkikte. 2.18, jezus, wat een dure pomp eigenlijk. 2.19 eigenlijk. Oh, kijk. Automatisch jongens, tegenwoordig pomp 4. Ik bedoel, het was te verwachten natuurlijk, nadat je overal automatisch zelf kunt pennen. Dat maakt het voor motorrijders nog makkelijker voor helemaal ons helm niet meer af te doen. Ook als de cashier vervelend doet, pak je gewoon de automatische kassa. Bedankt Motorstore Barendrecht voor het uitlenen van deze Vistrom 800 DE Rally Edition. Ik zie jullie in de volgende.